Het laatste jaar weer wel heel pittig, omdat we gaan een collega verlenen en we hebben een protte collega's gehad die het familieleden verlenen hadden corona. En ja, dat maakt het heel onrustig en heel onzeker. En dan zie je van heel dichtbij wat corona dwang kan. En dat is wel heel pittig, ja. Nienke Dijkstra is meer dan 10 jaar verpleegkundige bij buurtzorg Dantemerdeel Zuid. Ze werkt het mooi zowel kwetsbare ouderen als jongeren. De liefde voor de zorg had ze net van een vreemde. Nienke haar beide ouders werken in de zorg. Mijn heid is IC-verpleegkundige in het MCL in Ljouwert. En mijn man werkt als weekendavond-nachthoofd in Talma van Waarden. Dus ik beide verpleegkundigen, ja. Het zit er echt heel wat in. Mijn broer en mijn zusje die vinden het wel wat minder gezellig. Want ja, het gaat heel snel hoe de zorg gaat bij mij zo'n ook binnen. Maar, En zij hebben wel die interesse voor de zorg ik onwakkerd. ja, toch wel. Ja. Ik baat er wel nieuwsgierig naar, zeker. Wat is er dan zo mooi om die thuiszorg? Ja, het persoonlijke en dat is bij je thuiskomst. Het is elke dag weer oors. Je wist nooit wat je ontreft achter en voordoor. En nou ja, je kiest van 0 tot 100 of zelfs ouder. En alle ziektebeelden komt in. Dus het is net in een bepaalde doelgroep. Je kiest alles in komen en dat maakt het gewoon heel divers. Hoe is het voor jou om in coronatijd in de thuiszorg te werken? Het is gewoon heel onrustig en het is qua werk bloot het wat hetzelfde, maar je moet altijd bedacht wezen van kucheltrien of hatrien, snotneus en ja, daar moet je heel strikt op wezen. Vaak wel hele trieste situaties die mij maken. Dus dat maakt het ook wel heel heftig soms. En soms kom je dan, omdat je bij je thuis komt, ook wel heel tegenbij, zeg maar. Ja. Is er eens een voorbeeld van jou, van zo'n trieste situatie? Nou ja, soms hele jonge mensen. Je bent zelf ook net heel oud en dan komt soms mensen die jonger of die binnen. Of krijg wat ouder of lieke oud als mijn collega's. En dat is toch wel heel heftig. En dan ben je soms nog in de hoerswijn in de band. Ja, dat is gewoon heel pittig, maar ook heel mooi en heel dankbaar dat we dan toch nog wat van zulke mensen betutten kunnen, zeg maar. Het Aroene Ier is van Nienke op werkgebied net makkelijk geweest. Van de week zijn we van dit hier weer wel heel heftig. Gewoon met een prot overlijdens van cliënten, van collega's, van familieleden. Het weer gewoon pittig voor iedereen, ja. De meningen over het coronabeleid rennen nogal wat uit elkaar en dat zwaar het wel eens vaak gedoog. Dat is wel een stukje wat wel, hier wel eens lastig weer. Wat wel eens discussies oprocht. Ja. Heb je wel eens discussies heel met cliënten daarover? Jawel, ja, zeker. Ja, en dat is heel lastig. Dat is ook heel moeilijk. En niemand wil in deze situatie zitten. Maar voor u is wie ik verantwoordelijkheid voor uw klanten werd wij een bepaalde persoon weer heen moeten. En dan is het wel heel lastig om dan te zeggen van ja, wie test deze persoon net en de volgende maar wel. Nee, iedereen. Hè? Dus dat is wel heel snel al lastig. Ja. Helpt dat het plezier een beetje uit het werk? Ja, je moet er misschien denk ik in deze tijd andere manieren vinden om het plezier wat heeg te houden. Want elke dag om corona denken en hoe corona praten, maar de meesten daar wordt net in je bed van, denk ik. En ik denk dat iedereen dat wordt corona net meer jerken. Dus ik denk dat je dat toch wat proberen maar op andere manieren wat in te vullen en wat naar de andere dingen te zien en naar de dingen te zien die wel wat willen jou in het leven, zeg maar. Ja. Het eerste corona-jaar zijn we gauw vierten en we verder. Maar goed, nu zit wel weer aan hier in hetzelfde. En dan had wel zoiets van, gauw vierten. Maar ja, je moet er echt net te bot in het negatieve heen beloven. En toen moest de momenten boeten corona, denk ik, echt heel wat koesteren, vooral nu. En ik denk dat je dan steeds kennen van, ja, het weer een heel lastig jaar en een moeilijke jaar. Maar ja, je moet de lichtpuntjes echt zien, vooral in deze tijd, denk ik.